Na ja, dann, nu habe ich gewesen bei jemandem selbstgemerkte japanesische Brotkruimels merken. Und nu werden wir alle Sachen scheidet merken, wo wir die Brotkruimels te brocken. Ich guck die gleichen dort. Und nu werden wir auffangen. Ich erkläre was von dir. Sehr scheinet. Ete, jewe. Okay, das erste, was wir mit Chloren werden, was hier Backfleisch sind, ein Chicken Breast, wo wir das lang haben, wird abschneiden, dann wird dann erst, dann wird dann Strämelchen schneiden, eins hintereinander Chicken Fingers. Ich weiß eigentlich nicht, ist das einer Finger schafft, aber da wollen wir feine derne Strämelchen schneiden. Und da werden wir reinmerken zum die Bruden. Okay, nu werden wir das Speisje, die Mehl reinmerken. Hier ist das Fleisch, da haben wir Eier, die kleine Eier. Hier haben wir dann ein bisschen Zippelpulver und ein bisschen gehäutet Chilipulver, Salz und Pfeffer und ein Dreh Petersil. Die können sind manchmal, die glauben schön schmecken. Ein bisschen Chesnickpulver, Garlic Powder und was immer die glauben schön schmecken. Einfach bloß Salz und Pfeffer, das schafft auch. Hier da wollen sie Kjremels reinmerken. Und die wenig mag die Eier, die dann nach 2 Lepel Wutter mag, wenn die kleine Eier da haben, das schafft dann wird besser alle taub. Nu haben wir das Mehlschmack durchgeriert. Dann nehmen wir die biedekes Hühnerfleisch. Da uns das den Geschmack ablehnen, das alle in der Reas. Das ist einmal das Mehl andocken und dann an die kleine Eier mit 2 Lepel Butter da machen. Dann da wir die Kjremels andocken. Und dann die ab dem 7 ab, die werden wir ein bisschen drehen lassen für ein Stück 20 Minuten. Dann bleiben die Kjremels te bitter an, weil die Spruden dort, wo die alles steht. Und dann will ich sagen, was der nächste Stopp ist. En weet je wat, er zijn immer so Menschen, man, die gleichen beetje een dikkere Kirsch. Wat je dan neemt, is die wat je al aan eigeduckt en Kjremels nog eenmaal aan de eier aandokken. En dan nog eenmaal aan de Kjremels, dan krijg je tweemaal zo'n dikke Kirsch. If you like a thicker crust, dip them twice. Na ja, nu kijk je wel. We hebben hier wat van shrimp, oder camarones. Die hebben nog dat zeiltje aan, dat we dan aanlaten. Nou, wat we doen is, dan doen we hier, dit is de regen. Dit is een beetje gekerpt. De rijven, dat schoof beter, maar dit is een beetje gekerpt. Zo moet je gaan. Zo, bij Emma hebben we worden wat ze naam butterfly, zomervel. Wanneer ze opgesneden zijn, dan zit het een beetje in de vlechten, weet je. Dit zit je dan in een kleine klok. Kijk maar, er zit een kleine klok er aan schwans. Die kijkt er zo aan. Nu worden hier in de regen kliepjes zo opgesneden. Weet je, dat is vielleicht een beetje voor het oog, maar dan broeden die beter en dan beter ruigen. Ja, dan beter opmerken. Met plaat rekken, door ze staat. En dan stellen we die hier met zo op, dus niet hier klokken zaten. Waar nog eens in staat. Niet ganz durchschneiden, bloß een mes durchschneiden, maar niet ganz. Dat wordt je leren, maar kijk maar dat. Ja, ai, krijg zo. Ja, nu waar die alles zo staat. En dan werden we vaartheid meer en dan werden we die broeden. Wo je het wezen, ik leer wat zeer schijn smaken. En we alle een beetje plaat raken. Weet je, zoals ik zei, wanneer het rijven zijn, dat is gewoon veel beter dan een beetje slapen. Maar anyway, dat is ook fijn. Kijk maar, nu zitten hier een halve dutzend klokjes. Zit tot niet stroom, die kijken alle daar am oosten aan. Woehoe! Nu word ik te wezen, want ik alles is staat aan. Wow, nu kijk maar, we zitten hier 30 klokjes. Nu werden we meel en broodkruimels en ei en alles reinmerken. Dan werden we die aandokken. Dan werden we die broden. En dan houden we nog kaas van jou. Die wird verloten. Dus worden je opeens een heiten groepen vaten aan het stoppen. Oké, nu zijn we wat de shrimp, de camarones. En hier hebben we dat meel en dat gesloten eier. Wat we doen is dat we een beetje heiten chilipulver maken, wat ik naar het cajun. Dan een beetje gedreide Petersil. En die kan dat nog andere spijsjes maken. Wat immer je gelooft wordt schijn smaken. Dat is goed neef. Dan waren bloos ook waar Salz en peper. Nu daar waren eerst en dat hier hebben we een Fehler gemerkt. Weet je wat? Nu word ik mal aandrijven. We zijn hier een beetje confused met je tegenonder. Dat maakt immer eerst een meel eingeduckt. En dan aan de eier. Zoals ik zei, die kleine eier, daar we immer 2 Lepel Wutter maken. En dat schafft dan veel beter. En dan doen we die aan meel aandokken. Nu hebben we alles gestart. Die worden dan bloß nog helemaal een beetje erzullen we, maar den hadden we een beetje aardig gemerkt. Wat immer aan. Ja, nu word je dat bloß nog helemaal wezen. Eerst aan meel, den smaak aandokken. Dan in de eier.
En dan aan de kjremels. Dan hier ook een stukje zet laten, vielleicht voor 15 minuten. En dan worden die broden. Zo, check mal dat. Nu hebben we alle kjremels. Wat ik dan nog doe, dan doe ik alle weer een beetje paprika even pulveren. Dat zit smaken, jaft ook een beetje schijntje smaken, een beetje voor u. Nu hebben we het vat hier wat 350 graden. Waar dat hier staat. En dan schroep je neer. We worden niet te veel bieten op eenmaal. We willen het vat niet te zeer laten aufteilen. Ai. Nu werden het zo broden, maar het fijn bruin als een bijzijden. En daar wordt je het wezen. Dus je zijn kan het die het niks heel lang. Doe, nu kijk hem al. Nu is dat zeer fijn bruine brood. Dat hebben we nu 350 graden. En daar worden we onze shrimp, kjremels nemen. En dat gaat niks heel lang. Vielleicht een minuut of 2 in de shrimp. Kjremels zijn al zo mooi goed. Check hem al. Oh ja, dat wordt vielleicht 1 minuut en een minuut en een half, dan zijn die goed. Wow, nu check hem al. Bloos, zeer schijn. Oké, zo weet zelf met dit nu voordig met de kjremels, met de shrimp en dan ook met de chicken fingers, dat heinenvlees. Nu wordt het nächste. Oké, nächste wat we wel is, we hebben hier jalapenos. Waar we die vol starten, die willen we ook broden en aandoen in zo'n broodkruimels zoals we gemerkt hebben. Hier hebben we jalapenos, wat we worden doen is, we worden die afschalen. Yes, we worden afschalen, maar wieso? Dat het al een beetje beter aanbakken wordt. Je gaat niet veel af, dat krijgt ze staat. Zo. Worden alle afschalen. Oké, dan wat we doen is, dan nemen we die jalapenos, snijden we die boven kap af. En dan met een buttermaas hadden we alle een beetje rond am Nerm puksen en dan dat maas er eenmaal zo staat. Ramdrehen, dan krijg je dat zoetig de alle de smaak uitnemen, dan zijn die fijn uitgenomen, dan zijn die ruit en vol stappen. Oké, wat je wat. Nu willen we hier alles uit proberen wat van de jalapenos nastappen wel. We hebben hier een beetje fijn gerevend thuis. Waar we een beetje paprika maken, zoveel als we dan blijven. En dan hebben we hier wat we dan green onions, oder seppeljuk, we hebben frische in geworden. Waar we van ungefähr een beetje wat maken. En hier hebben we wat we dan spark, we hadden, zoals ik het gewesen heb, met spark, richtig brood. Die hebben een beetje, bloß van alles een beetje zoveel schietlijven. Een beetje peper. En dan wat we hier hebben is wat ze dan Cajun spice, wat hier is wat spice je hebben, wat die gelijken. Met heitet chilipulver, die dort. En dan hier een beetje chesnickpulver. Ja. En dan wat we hier hebben is cream cheese, dat is queso crema. Ja, dat wou dat hier maken. En dan willen we dat daar gerieren. Maar dat een beetje fijner deeg is, ik wil niet weten wat dat zit, want dat is vorig is. Dan willen we die jalapenos volstappen. Oké, ganz pas wordt geschoof, dan steeds ik je lang boderen. Neem je een jalapeno, snijd je den op een beetje op. En dan neem je deze fijn deeg, den thuisdeeg, die dort neer. Zodat er nur fijn vol is, jeder aken, jeder rets. Ja. En dan trek je in zijn smaak toe, strek je dat smaak af. Ja, kijk maar. Ja. Dan zitten we hier op een charps, wat we ook nog willen broden. Ja, nu heb ik dat smaak opgeschreven, wat we de peperschouten aan doen. Jalapeno filling. En dan check hem al, dan hebben we hier nog pilsje, mushrooms, cheese, sticks. En charps, zucchini. Die willen we ook. En ook een broodkruimels en broden. Oké, wat je dit is voor een recept waar je kan eten wat immer je geloven. Hier hebben we meel. Waar we een beetje wat van een Cajun spice met geheite spice chilipulver.
En een beetje paprika zoveel schiet blijven. Dat is kort neef. Nou, we moeten een andere engel maken met. Wow. Ga ik zo starten en dan een beetje chesnekpulver. En dan een beetje zout, zoveel schiet aan blijven. En peper. En dan hier hebben we nog wat we namen Parmesano kaas. Een pittenbraatje kaas. We doen nog een beetje zo'n start nemen. Nou, dat is een beetje opgeklampt. Dat is een klom, deze deel. Goed. En dan wou we dat zeer vandaag hier. Dus ik zei, je kan zo'n spijsgebroken wel. Wat immer je wil. Dit is van de jalapenos, van de choice, van de pilsje en van de carbs. So you can use whatever spice you want. Goed. Nu staat eruit. Wow, look at this. Hier hebben we jalapenos. Hier hebben we pilsje, mushrooms. Hier hebben we zucchini sticks, carbs, stremels. En hier hebben we choice stremels. Nu willen we vatheid maken en broden. Oké, dan worden de eerste 3 jalapenos afhangen te broden. Wat de smaak bruin zijn. Wow, dat gaat niet lang. Nu kijk je maar. Wie zit ze? Die zijn zeer fijn eruit. Worden hier neer. En dan worden die weer alle broden. Wow, nu kijk je maar. Dat zijn onze pilsje, mushrooms. Zeer schijn. Nächste waar we onze zucchini, de carbs nemen. Carbstremels. Wow, nu kijk je maar, dat schuurt het niet lang. Dat zijn de carbs zeer fijn eruit. Carbstremels. Zucchini sticks. Zo, nu kijk je maar. Dat zijn onze cheese sticks. Cheese stremels. Die worden zeer schijn smaken. Wow, nu kijk je maar. Hier hebben we jalapenos. Hier hebben we pilsje, mushrooms. Hier hebben we carbs stremels. Zucchini sticks. En hier hebben we cheese stremels. Cheese sticks. Cheese sticks. Wow! Oké, dan gaan we ons mal een maaltijd eruit maken. Hier hebben we ons vlees. Hier hebben we 2 kjremels engjeduckt en gjebrut. Hier hebben we onze kleine klukjes, dat zijn camarones, shrimp. En hier hebben we een beetje heinenvlees, wat we noemen chicken fingers. Hier hebben we een carbstremel, zucchini stick. Hier hebben we een pilsje en daar hebben we een jalapeno. En hier hebben we dan gekerkte kieltje. Dit zijn gekofte kieltje. Waar we ons van dort wat erschapen. En dan hier hebben we een beetje een schmoonvaart. Dat is niet strukkelen schmoonvaart, maar dat is ook zeer schijnend. Ja. Nu willen we zien wat dat wordt smaken. Ik wil je dat nog van dichtbij wijzen. Laat er wat van jou zeer schijn smaken. Ja, kijk er maar. Wat leg je daarvan? Ik laat er wat een zeer schijne maaltijd zijn van jou. Ik heb die meer naar ook. Oké, wat leg je? Daar willen we maar eten. Ik leg wat van jou zeer schijn smaken. En we gaan, ik heb je dat veel video gewezen, waar we broodkruimels maken, zo'n Japanesische. Ik weet dat mensen die gebruiken ergens wat van de broodkruimels, maar dit is gelijk, die zei ja, ik die gelijk ook. En we gaan, nu hebben we hier verschillende soorten vlees en gemüse gebruikt en met kjremels engjeduckt. En nu willen we zien wat dat wordt smaken. En ik wil nog wel zeggen, dankzij voor $4. Ik ben God dankbaar voor de gezondheid. Dat het beter is als dat wir. En dat God immer weer met ons is en de kracht schenken dat en de troost voor ons velen dat en wieder wonen. En immer aan. En ik ben God ook dankbaar voor deze maaltijd. So nu willen we ook smaken.
Ik ga heel niks zeer veel heute Sauce. We waren nächste Week, wanneer ik nu vernissen und wanneer ik van huis voor naar Walmart Monat zeer aanschepen. So nu werden wir sagen, hier zijn nog maar 2 oder 3 lepeltjes vol bij. Wow, zeer schön. Nou ja, dan wou er een lepeltje vol. Dit wou er een holen om nu hier op het zoute te eten. Wow, Emma han. Nu willen we dit mal alle smaken. Ik hoop je meer dat ik hier het zoveel aan wat mensen zeggen. Ze hebben het nooit gemerkt wat ik gemerkt heb. Dat vreet me zeer te horen. En ik vreet me wat zeer voor jullie comments. Die dat mal van wie je zijn. En dat is interessant te horen van wie je alle zijn. Zo, zeer dankzij voor jou ook. En dan deze kjremels. Wow. De jalapenos. Merkt u ook. Wow. En dan de camarones. Ich habe mir das leicht bloß was keiner Schöneres geben. Wow! Ja! Guck die Männer op, mag Gott uns sehen. Reden wir nächstes Mal.